Waarschijnlijk aan de voorkant van jouw baan moeten komen. Mm-hmm. Ja, dat het verder klapt. Dat is op zich ook goed. Het enige nadeel daarvan is dat je een wat minder vroeg voelt vaak het kindje. Mm-hmm. Ja, want er een extra laagje tussen. Het hoeft niet, maar dat kan wel. Een mooie rustige uitslag. Hier zien we. En als ik wat wil zeggen, dan bedenkt hij zich. Oh, hij is een heel bewegelijk kindje. Leven in de brouwerij. Ja, zo als we, zelf met de doppel luisteren, hoor je dat hij zich de hele tijd verplaatst. Ja, en dat is bij deze termijn ook altijd nog moeilijk, hè, om dat dan goed te vinden. Schedel gesloten is, de middenlijn en de twee vlinderstructuren van de hersentjes. Je buikje in gaat, dat ziet er ook mooi uit. Onderbeentje met twee bordjes.
Ja. Ja, die danst wat af. Dan. Ja, je hebt twee voetjes aan elkaar. Nou, hier hebben we gezien, die twee voeten. Kost nog moeite, maar... Het zit er allemaal aan. We hebben hem. Goed, dus dat ziet er allemaal netjes uit. Dan moeten we hem zorgen dat hij is braaf. Het viel bij de eerste keer ook al op dat hij zo rond aan het stuiteren was. Lijfje heeft hij weggedraaid, hè, dat hij weer een schoudertje aankijkt. En hier zie je nog een handje. Handje gaan. Oh, ik zie alle ruggen wel heel goed, hè? De ribbetjes.
voorzichtig hoesten. Ietsjes harder mag. Eens kijken. Het gaat om dit strookje vocht wat hier zit. Het is het huidje van het kind. Die zie je in het vlies lopen. Je zag ook als je hoest en dat kindje bewoog dat het nog mee beweegt. Hè. Dat, geslacht is niet te zien. Nee, het is wel al bepaald, maar vaak zie je dat die schaamriempjes nog heel erg opgezwollen zijn. Dat het dan net lijkt of het een jongetje is. Ja. vingers hier.
goed uit.